Welkom bij mijn nieuwe programma Nina op reis. Ik ga voor cheaptickets.nl op pad en nodig iedere aflevering iemand anders uit. We gaan naar een plek die voor mijn gast heel speciaal is en ik wil weten waarom. Want achter ieder vliegticket schuilt een verhaal. Welkom bij de eerste aflevering, de allereerste. Het is poepie vroeg, ik sta op Schiphol en ben aan het wachten op mijn eerste gast. Ik ga namelijk op reis met niemand minder dan... Marcia van Beauty Gloss! Woe! Marcia! Oh, is je weer te laat? Goedemorgen! Goedemorgen! Heb je er zin in? Echt onwijs. Ik ook. En zullen we iedereen laten weten waar we heen gaan? Zeker. Wij gaan naar... Florence! Woe! Let's go! We zijn in Florence. Wat betekent Florence voor jou? Ja, ik ben hier dus getrouwd met mijn man. Daar was jij bij. Ja. Superleuk was. Dit was onze eerste vakantie en uiteindelijk is ook de plek waar we gingen trouwen. Dus ja, een van de bijzonderste plekken voor mij op aarde. Ja, ik heb er zin in. We gaan iedereen Florence laten zien. Maar ik heb dit appartement geboekt en we gaan even onze spullen droppen. Herken jij deze plek nog? Nou... Ik ben er doorheen gereden, maar deze plek heeft wel een beetje een bijzonder verhaal. Want onze gasten van de bruiloft die werden opgehaald en van het hotel, die zouden dan naar de trouwlocatie worden gebracht. Alleen toen bleek dat die bus dus daar niet heen kon. En toen heeft Hella, die het organiseerde, heel snel een plekje hier gevonden met een heel schattig restaurantje waarvan de gasten met tuk-tukjes werden opgehaald. En wij zeiden, dat ging heel erg les met mij, prima, doe maar, leuk. Als het leuk is voor de gasten vinden wij het leuk. Dus wij hebben dat helemaal nooit meegemaakt. En toen hoorden we achteraf dat het onwijs leuk was. En jij zei het ook al, het was heel gezellig. Ja, want wij zijn als gasten zijn vanaf hier met tuk-tukjes naar jullie trouwlocatie gebracht. Ja. En dat gevoel gaf zo een soort van alsof je naar een sprookje aan het rijden was. Dus ik heb een verrassing. Jij hebt dat toen niet gedaan. Dus wij gaan nu samen met de tuk-tuk naar jouw trouwlocatie. Heb je er zin in? Ja, leuk dit. Oké, gaat ervoor. Hallo, sir. Thank you. Hoe ben je eigenlijk bij deze locatie gekomen? We hebben een paar maanden ervoor zijn we gaan kijken naar een aantal locaties. Ja. We wisten sowieso dat we in Florence wilden trouwen. Ja. En toen hebben we dus vriendin Hella, die organiseert bruiloften. Ja. Daar zijn we samen mee naar Florence gegaan om locaties te scouten. Mm-hmm. Nou, toen zijn we langs wat plekken gegaan en we kwamen bij deze en ik wist het eigenlijk al gelijk. Het was zo mooi en zo gaaf en zo mooi uit. Iedereen's mond viel volgens mij ook gewoon open. Ja, ja, het was echt... Het uitzicht is niet normaal gewoon. Mas. Dit is het. Dit is de plek waar ik ben getrouwd. Dit is zo bijzonder. Ik heb dat toen ook nooit echt heel uitgebreid gefilmd of zo. Oh, daar gaat het hek. Oh, daar gaat het hek dicht. Maar dit was de entrance naar de telefoonvrije zone. Ja, telefoonvrij inderdaad. Dat was echt zo leuk. Het is echt een paradijs achter deze hekken. Ja. We kunnen er helaas niet in, maar ja. We hebben een kleine glimps kunnen laten zien. Ja, echt zo, no! Ja. Hou je vast, Mas? Wow. Deze uitzichtplek I know. Is niet normaal mooi. Mooi hè? Je bent natuurlijk met Gregor getrouwd. Mm-hmm. Daarom zijn we hier. Ja. Omdat het natuurlijk jullie plekje is. Maar hoe kennen Gregor en jij elkaar eigenlijk? We hebben elkaar leren kennen op de middelbare school. Wij zaten bij elkaar op school. En toen was het gelijk liefde op het eerste gezicht? Nee. Dus in de derde vond ik hem heel erg leuk al en zo. En nou, had geen idee wie ik was. En toen in de vierde waren we op een soort schoolreisje. En dat was dan naar Movie World. Dat was heel gezellig. Toen raakte aan de praat. Het stopte maar niet met praten. En toen hadden we verkering gekregen. Hadden we op een gegeven moment gezoend, hadden we verkering gekregen. Ik heb wel echt heel vaak gedacht van, wow, waarom gaan we niet trouwen? We zijn al 4 jaar samen, 5 jaar samen, 6 jaar, 10 jaar, weet je. En Gregor had altijd zoiets van, trouwen. En toen was het ook echt een super verrassing. Toen hij me ten huwelijk vroeg, dacht ik... Na zoveel jaar. Ja, ik dacht echt... Hij had namelijk ons huis zeg maar heel leuk versierd en zo. En ik dacht dat hij wilde vieren dat we een huis hadden gekocht. En ik, oh lief, oh wow, het helemaal mooi versierd. Oh cool. Het gaf hij in de speech en oh, zo lief. Het ging niet ineens op zijn knie, dacht ik, wat? Zo lief. Ja. Oké, wij gaan weer naar de volgende locatie met de tuk-tuk naar beneden. Maar we gaan eerst nog even genieten van dit mooie uitzicht. Ja.
zijn er. Thank you. Bye. Mas, wat vond je ervan? Ja, echt superleuk. En het is mooi weer, dus wat moet je dan in Florence doen? Gelato eten. Dus dat gaan we nu doen. Yay! Oh my god. Proost. Zo lekker, proost. Welke plekken in Florence zijn nog meer speciaal voor jou? Ik vind dus het plein ook heel erg leuk. Ja. Daar kan je gewoon omheen lopen en wandelen en en zo. En ik vind sowieso de hele sfeer in Italië wel heel bijzonder hoor. Het is gewoon heel rustig en stijlvol. Mm-hmm. En je bent hier dus getrouwd? Ja. Een soort van nieuw hoofdstuk aan je leven. Mm-hmm. Maar wat is dan de toekomst, zeg maar? De toekomst hopelijk een gezin natuurlijk. Mm-hmm. Ik weet niet, gewoon happily ever after. Gewoon een huisje, boompje, beestje. Ja, gewoon living the life en gewoon genieten van elk moment. En ja, ik weet niet, ik denk dat we best wel stabiel samen zijn. En, Ja, jullie zijn echt perfect. Thank you. Perfect together. Well, thank you. IJs was heerlijk. IJs was super lekker. En nu gaan we nog even Florence bekijken. Onze eerste ochtend in Florence. Mm-hmm. Hoe voel je? Super lekker. Het is hier ook zo normaal om rustig op te starten. Mm-hmm. Terrasje, kopje koffie te drinken. En ik hou er gewoon van. Lekker rustig in de ochtend doen. En gewoon de dag beginnen. Nou, dan heb ik een leuke verrassing, want de zon schijnt. We gaan lekker op een terrasje zitten. Ja. Met een kopje koffie en een croissantje. Yes. Let's go. Wat we vandaag nog meer gaan doen, is we gaan naar het plein. Mm-hmm. En ik vroeg aan jou, oké, welke plek in Florence moeten we eigenlijk heen? Ja. En jij zei het plein. Ja, dat is wel mooi. Ja, waarom? Ja, ik weet niet. Ik vind dat gewoon een hele mooie plek. En wij zijn daar toen we gingen trouwen dan ook geweest. Een beetje even wandelen en zo, ervoor en erna. En het is gewoon best wel een hele romantische plek. Jouw croissant ziet er trouwens echt ongelooflijk lekker uit. Mijn broodje is er nog niet, maar ik zit echt... Dat is echt lekker. We gaan eerst het even lekker opsmikkelen. En dan gaan we naar het plein. Ja. Ja, laten we even een lekker vraagje voor onderweg kopen. We hebben 2,50. Buongiorno. Oké, zullen we dan deze doen? Dit kunnen we voor 2. Is this 2,50? Voor strawberries? Mini strawberries? Wat is het voor? €2,50. What is thank you? Grazie? Prego. Prego. Grazie. Dat is echt aandoenlijk, zulke mannetjes. Ik denk dat hij dan... Hij moet hier eruit vallen, denk ik. Oh ja, hij is nog helemaal nat. De perfecte aardbei. Ja, smaakt ook naar de perfecte aardbei. Ik kan hier uren rondlopen. Ja, en shoppen gewoon. Echt. Oh, je wil eigenlijk even van die panorama's maken. Ja, die luiken zijn ook zo schattig. Mas, we hebben ons even opgefrist. Mm-hmm. Je ziet er weer beeldig uit. Dank je. En ik heb nu een mega leuke verrassing. Want de dag voor de bruiloft waren jullie gasten ergens anders. Ja. En dat was in de... Gaan we naar de arcade? We gaan naar de Game Hall! Woe! Je moet gewoon... Oh, dit gaat omhoog en dan doe je die na. Met
Gregor ook veel spelletjes? Ja, echt heel veel. En wat zijn je lievelings? Exploding Kittens vooral. Wat? Exploding Kittens en alles op de... Nou, alles van Nintendo eigenlijk. Ja! Denk ik. Oh nee, hij gaat. Oh, huh? Wat doe ik? Nee! Nou, nah, maar dat ligt echt aan die haak. Nee! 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 Heb je het geen? Nee! Nog een keer. Mag ik nog een euro voor niemand? Oh ja, daar gaan we. Oh, wat gebeurt er? Oh, oh, jij bent nu voor mij. Marcia, waar word jij gelukkig van? Ik word gelukkig van lol hebben, denk ik. Gewoon fun dingen doen. Ja. En gewoon van hele kleine dingen, weet je wel. Gewoon... Niet van verliezen, bedoel je? Nee, ik kan echt heel goed tegen mijn verlies. Nee, ik word gewoon heel gelukkig van leuke dingen doen. Samen met andere mensen bijvoorbeeld. Of met mijn man, of gewoon met vrienden. En als ik mijn tijd leuk besteed, daar word ik heel gelukkig van. Ja, precies. Ik ben laatste. Ik ben één na laatste. Maar je bent wel weer van me gewonnen. High five. Oké, ik heb trouwens wel mijn honger gekregen. Ja, we gaan eten. Ja, laten we... Ja, je hebt toch in Florence ooit de beste pizza gegeten? Nou, laten we zo zeggen, de dag na de bruiloft zijn we zeg maar zomaar ergens naar binnen gelopen. Toen hebben we de beste pizza van ons leven gegeten. Oké, nou vanavond gaan we dus ook naar pizzeria. Ik weet niet of het de beste pizza van je leven wordt, maar we gaan ons best doen. Ik denk dit is het, ja. Deze? Ja. Okay. Hoppa. Okay. Goeie kaas. Kom op, ja. Oké, okay, laten we gewoon... Ik doe alsof ik Gregor ben. Okay. Ja, wij gaan nu even heel erg genieten van deze heerlijke pizza. Ik van mijn biertje, jij van je cola. En eet jij ook maar even lekker je avondeten op. Oh, dit was zo lekker. Oh mijn god, ik ben zo vol. Ja. Echt niet normaal. Maar Mas? Ja? Laten we nog één afzakketje nemen. Ja, goed idee. En weet je wat we morgen gaan doen? Nou? Morgen gaan we shop. Yes! Het is vroeg. Mm-hmm. We staan weer ergens in Florence. Mm-hmm. Het is de dag dat wij gaan vliegen. Ja. Wat hebben we allemaal al gedaan? We hebben echt van alles gedaan. We zijn naar mijn trouwlocatie geweest. We hebben heerlijke pizza gegeten. We zijn naar de arcade geweest. We hebben over het plein gelopen. We hebben geshopt al een beetje. IJsjes gegeten, tuk-tukjes gereden, juist. Van alles gedaan. Maar er was nog één ding dat we van jou echt niet konden missen. Nee, dit is echt de klapper. Dit is dus de outlet mall en dat zit op ongeveer 3 kwartier rijden van Florence af. En hier heb je alle mooie merken, de Gucci, Givenchy, alles de outlet. Dit is echt, je moet je heen. Balenciaga, Tom Ford. Ik wil naar Chloe. Dat is Chloe, nummer 18. Fendi. We komen uit de winkel, maar dat is één probleem. Mochten niet filmen. Mogen niet filmen. Helaas. Wat ik wel begrijp, ze willen geen andere mensen. Het is allemaal duur, chic, oe. Ja. Dus dat kan niet. Maar we willen eigenlijk wel gaan shoppen. Jij hebt al een beetje geshopt. Ik heb al schoenen. €75 Gucci schoenen. Maar dan krijg je dus een kaartje en dan kan je het later ophalen. En dan hoef je ook niet met tassen te lopen. Het is echt geniaal. Dus zometeen komen we terug met 10.000 tassen. Maar we hebben niet meer zoveel tijd. Dus wij willen eigenlijk nog wel even gaan shoppen. Maar jullie gaan al onze aankopen natuurlijk nog wel zien. Mm-hmm. Doei! Salute Simon. Ik moet zeggen, ik vind de chain alleen een beetje gek. Ik heb twee kleuren op. Ik ben in de Gucci outlet. Hallo! Hallo! Ik heb echt vet veel gekocht. 2 paar schoenen? Ja, ik heb 2 paar schoenen. Ik heb een sleuteltasje. Ik heb 2 ringen. Ik heb... Een tasje ook nog, dat was het. Mas, dit is eigenlijk onze laatste stop. Ja, ja. Wel een hele leuke. Ja. Hoe was het trouwens om na je bruiloft hier weer te komen? Ja, super bijzonder. Omdat je dan ineens op die plekjes weer komt en dan is het... Je voelt ook zeg maar die sfeer mm-hmm. en het is echt zo van... Ja, zo was het dus ook. I'm home. Gasten, ja, dat ook. Mas, ik hoop dat je het leuk vond. Echt super leuk. Echt super. Ik vond het een mega leuk trucje en wat een romantisch verhaal. Daarnaast ben ik benieuwd waar ik volgende week heen ga. Wil jij dat nou ook weten? Check dan Nina op reis en dan zie ik je de volgende keer weer. Doei doei!